De resultaten van het veldonderzoek. De resultaten staan ook in het rapport, dus ik zal ze niet allemaal voor jullie gaan voorlezen. Maar wat belangrijk is, of de belangrijkste bevindingen die daaruit kwamen, waren dat capaciteit een groot issue vormt bij het uitvoeren van die hervormingen. Capaciteit, dat speelt al een langere tijd een issue. En bij het uitvoeren van de landspakketten zou daar echt heel goed naar gekeken moeten worden. Voor de rest waren ook alle respondenten van de interviews het ermee eens dat hervormingen een positief iets zijn. Hè? Curaçao heeft er iets aan. Ah, kijk eens. Mashanaki. Yes? Ik hoop dat dit iets beter werkt. Het is ook voor mij de eerste keer met een microfoon, dus we gaan op deze manier verder. Binnen die resultaten, alles wat eruit komt. Een van die belangrijke dingen is dat de staten vaker inhoudelijk zou moeten spreken met de organisaties die verantwoordelijk zijn voor die uitvoering. Dus de desbetreffende ministers, de Nationale Hervormingscommissie en ook de tijdelijke werkorganisatie. Om zo ook eerder in het proces een beter beeld te krijgen van wat er nou precies speelt binnen die hervormingen. Om op tijd in het proces ook te kunnen signaleren waar het parlement ook kan inspringen als dat nodig is. En wat de laatste bevinding is uit het veldonderzoek, wat ook een hele interessante is, dat op dit moment de monitoring van de landspakketten binnen het parlement alleen gaat via de uitvoeringsrapportage gemaakt door de Nationale Hervormingscommissie en de tijdelijke werkorganisatie. De resultaten van de desk research. In de desk research hebben we voornamelijk gekeken naar de onderlinge regeling en ook de samenwerkingsovereenkomst tussen Curaçao en Nederland. En daar zijn een aantal interessante dingen uitgekomen. De voornaamste artikel 3, lid 3 van de onderlinge regeling. Dat stelt dat een landspakket tussentijds gewijzigd kan worden door de regering van Nederland en de regeringen van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En wat daar opvalt is dat dus het parlement wel de mogelijkheid heeft om de regering te verzoeken wijzigingen aan te brengen in een landspakket. Die mogelijkheden zijn er. Ten tweede dat de verantwoordelijkheid binnen de onderlinge regeling voor de hervormingen ligt bij de desbetreffende ministeries en dus ook die TWO en die NHC. En door dit weer te geven zien we goed van wie is waarvoor verantwoordelijk en dat is ook erg belangrijk. En het laatste gaat over de documenten die eigenlijk die voortgang monitoren. Dus dan hebben we het over die uitvoeringsagenda en die uitvoeringsrapportage. Nou, deze die zijn ontzettend belangrijk omdat deze naar de Staten worden verzonden. En ik ga daar in de volgende slide nog even verder op in.